Ze ging over zijn bed en ja, een aantal slagen deed je dus dan. En dan ging het spul omkeren. Maar dan ging je nog een keer er even over om te dorsen. En ja, je kunt eigenlijk een bepaald ritme. En dan de boerenknecht, die waren er vroeger mee bezig. En dan hadden ze het ritme van schep op de pap, schep op de pap, schep op de pap. En dat is het ritme van het dorsen. Wanneer we nog slechts gedorst hebben, dan gaan we de stro eraf halen. En dan is de bedoeling dat we het graan bij elkaar vegen. En dan is de bedoeling om het kaf van het koren te scheiden. En daar gebruiken we de wannenmolen voor. Maar dat gaan we zo aanstonds ook doen.